De jas kun je goed aan. Vooral de regenjas en de paraplu natuurlijk. Ja, het zijn stevige buien van de morgen en de aanroende nacht. En op sommige plekken meer dan 20 mm ondelslag. Nee, lemmer wie van de morgen de hegste maar centje millimeter. En dan valt het er ik sam maar uit. Wel, de komende dagen, het wordt weer wat oors. Deze inzinking van het simmerwaar is tijdelijk, joert en morgen. Wel, joen en vannacht. Ja, nog altijd een kans op mogelijk buien in het watergebied, maar tonger en via de zikbal weer opklarings. Temperaturen zien nog 13 graden en de wind zuid-zuidwest en die is matig en vrij krachtig, de vrij krachtige wind in het kust- en watergebied. Dan morgen daar. Heel droog blijft het denk ik net. Nee, nog altijd wel kans op een paar buien of buikjes. Nou, ik kan beter zeggen, we beginnen met zinnen, dan de bewolking en in de midden toch kans op een beetje reën. Het watergebied lijkt het droog te houden en de temperatuur morgen 18 graden. En de wind west-zuidwest en die is matig, krijgt 304. Misschien nog eens een lichte 5 in het watergebied en dat wil zeggen een vrij krachtige wind. Dan komt de warmte. En die warmte die vertaalt hem naar zo'n 24 of 25 graden op waasje. De dag van de PC, van Keerts, van Scootziel, maar natuurlijk ook van het concours Hippiek in Boetenpost. Ja, de zinnen erbij en hoe daar droog waar. In de jontijd, in de nacht komen ze op een bui. En dan, tongens en vrijt, simmerwarmte, 22 graden, een aantal buien of buikjes. Dat vooral in de jontijd of in de nacht. En hoe daar meestal iets droog, dus simmerwarmte. We maken morgen, maar weer even in het waarsje.